Jij bent te spreken over het Limburgs talent. Ja, ik heb dit weekend 3 19-jarigen aan het werk gezien. Bij 2 Limburgse clubs en 1 Brabantse club. Ik wil beginnen bij die Brabantse club. Dat is eigenlijk een redelijk onbekende gast nog voor ons. Sven Simons uit Roggel, Ja. Midden-Limburg. FC Eindhoven. Ja, 19 jaar dus. Is de motor op het middenveld van FC Eindhoven. Is in de zomer overgekomen van de PSV-jeugd onder 18 naar FC Eindhoven. Stond de eerste 4-5 wedstrijden reserve. Heeft zich in de basis gespeeld. Ja, en hij heeft nou al een goal, 2 assists. Was man of the match voor FC Eindhoven dan in de wedstrijd tegen VVV, die ze dan wel gelukkig verloren hadden. Ja, precies. Maar ik denk, ja, een echte rooie ook. Zonder capsones. Ja, ik denk, hoog tijd dat we hem hier eens een keer noemen. Dus bij deze, Sven Simons in de gaten. Dan, Fortuna, jij was daar bij de wedstrijd. Milan Robrechts, buitenspeler, Belg. Maakt 19, hè? Ja, basisdebuut en een gelijk scoren. Buitenkant links. Ja, hij maakt hem mooi af. Mooie goal. Ja, dus ik denk, ook eentje om in de gaten te houden. Overgekomen van KV Mechelen. Ja. Dus die... Ja, over Robberrechts gesproken namelijk. Want, we hebben na afloop Danny Buijs, de trainer van Fortuna, zit ook nog even gevraagd. Van naar Sierhuis, maar ook naar Robberrechts. Omdat hij zijn eerste goaltje gemaakt. Milan vergelijk ik met een spons. Gewoon een spons die water opneemt. En dat doet hij met informatie. En hij pakt alles aan. Hij grijpt elk moment aan. En dan krijg je uiteindelijk de beloning. En die gaat zeker nog een paar mooie stappen zetten als hij zo door blijft gaan. Nou, dat is wel een mooi compliment van Ja, super. Heb je nog? Ja, Het kan er maar één eentje zijn, hè? die we al in het elftal hebben staan ook. Maar ja, Samuel Wijza bij Roda. Kijk, ik vond Roda Beste gisteren... man van het veld gisteren. Ja, ik vond Roda gisteren echt wel door het ijs zakken een beetje. Ik vond ze echt tegenvallen. Maar hij is de laatste weken gewoon de beste man bij Roda. En als je al ziet hoeveel inhoud hij gekregen heeft. Want hij begon de eerste minuut met sprinten. En hij scheidde na 95 minuten stopte hij er pas mee. Dus echt ongelooflijk. Degene die geen balverlies had. Degene die wel voor gevaar kon zorgen. Groot compliment. Pas 19. Ja. Denk het grootste talent. Wat nou in Limburg... Ruben is weg. Volgende week is Rick Plum hier. Dat is zijn protégé. Hè? Die zei van, hoe hij die gaat verkopen.